Ipanema is een van de bekendste bossa nova nummers. De muziek werd geschreven door Antonio Carlos Jobim en daar hebben we voor de pauze net ook al iets van gehoord. En dat nummer dat is geïnspireerd door Heloisa Enida Menes Paros Pinto. Dat is een ganse mond vol en zij leeft dagelijks langs de bar Veloso. En Antonio Jobim en Vincentius de Moraos worden in die tijd regelmatig te vinden op het terras van deze bar. Het meisje, waar ik het net over had, Eloisa, woonde vlakbij die bar en kwam er 2 jaar later pas achter dat dat beroemde nummer op haar wordt geïnspireerd. We hebben een ander meisje. We hebben niet Eloisa, we hebben een meisje van Zittert, mogen we vernemen. Anja Bovendert, die gaat zometeen voor u optreden. Anja zit al sinds 1979 in het vak. En met zingen is ze als 8-jarige begonnen bij Zovuilen, bij het kinderkoor in Schwaben. Toen was ze nog zo'n ganz klein meisje. Ja. Toen is ze naar Zittert verhuisd en daar heeft ze ooit een LP van Jochem Eres in de hand geduwd gekregen. En dat heeft Anja Bovendert geïnspireerd om weer te gaan in de muziek. Maar zo deed was Jochem Eres, dat lukt dus niet, hè. Dames en heren, morgen gug aandacht en een applaus voor niemand minder dan Anja Bovendert.
Ik heb er maar even de boy van het nummer van gemaakt met permissie.